Wie ben je hier in de eerste night? Hoeveel bussen heb je hier? Een stuk het zien. Ziet? Ja, toch? Je bent maar een heel ploegje. Het is vrij jonge ploeg hier, net. Ja, nou, gemiddeld 14 of zo. Rijden. Ja, ziet. Ja. En je bent al een vriend van elkaar? Ja. En ga je dit ook zelf organiseren hier? Ja, we hadden, hoe heet er, met Jurien. Nou, die had, hoe heet er, naar de gemeentehuis om vergunning en toen mochten we een wedstrijden. Ja, hoe ze niet meer staan. En is dit ook voor het eerst of hebben dit wel eerder gedaan? Ja, dat is wel vaker dingen, maar volgens mij in de politie achter zo'n, dat was nog een vergunning. Ja. Dus je hebt toch dit hier maar via de officiële weg? Ja. Ja, en de man is bij wat de waard best. En we hebben geen politie voorbij kwamen, dus dat is mooi. En wat is er dan precies zo mooi vandaan? En bij de knal, ja, jongens erbij in gas. Nou gaat er nog op in. Denk nog. Verrassend dichtbij. RTV